Ik ben echt een geboren getogen Leeuwarden. Ik ben niet geboren hier in de binnenstad, maar op de Skieringenweg. Maar voor mij is dit hier wel heel diep Leeuwarden. Wel heel erg karakteristiek Leeuwarden. En de historie van deze plek die heeft ook heel veel betekenis voor mij en voor mijn muziek die ik maak. Een zigeuner bruiloftsdans aan Zigeuner Gasselen. Nou, ze noemen de muziek klezmermuziek en ik zou het willen omschrijven als Jiddische dansmuziek, bruiloftsmuziek met een flinke dosis zigeuner-invloeden. En wat mij heel erg aanspreekt is de mix van humor en emotie. Je kan niet ontkennen dat er een grote geschiedenis achter zit, een treurige geschiedenis, maar wat wij weten is over die geschiedenis heen springen. En die muziek weer zo spelen als het oorspronkelijk het geweest heeft. Als feestmuziek. En natuurlijk zijn ook liedjes die gaan over het leven. En het leven is niet altijd even mooi. Dus ook die emotie die zit erin. En juist dat samengaan van die twee dingen met een flinke dosis virtuositeit, wat voornamelijk uit de zigeunerhoek komt. Ja, dat maakt een hele mooie mengvorm van muziek en theater. Toen wij begonnen, toen zochten we zoveel mogelijk mooie, traditionele, originele Jiddische muziek. Maar het probleem is, de muziek is niet vastleid. Dus er binnen wel platen, en er zijn een heleboel platenmakers in Amerika. Maar die geven maar een beperkt beeld van wat er aan muziek geweest is. Ik bedoel, er moet heel veel geweest hebben, maar ja, dat kennen we niet, want ze hebben het niet opgeschreven en ze hebben het niet opgenomen. Dus op een gegeven moment houdt het op. En dan ga je zoeken naar een bepaalde bron, zo van waar komt die muziek dan vandaan? En de bron is toch Oost-Europese volksmuziek, de Roemeense muziek, Bulgaars, Hongaars. Dus toen ben we daar in doken. En er kwamen heel veel melodieën boven waar je van zeggen kan, nou, die hadden best Jiddisch kunnen zijn. Nou, het mooie was toen ik mij bezig ging houden met Jiddisch en ik ook het Leeuwarders ken. Mijn ouders die spraken het plat Leeuwarders, echt het oude plat Leeuwarders. Toen merkte ik plotseling dat, maar deze woorden ken ik. Dit zijn mijn vader, dit zijn mijn opa. Dit zijn woorden waar komen die vandaan? Het bleek dus Jiddisch te wezen. En zo ben ik erachter gekomen dat enkele, wel 100 woorden in het Stadsfries afkomstig ben van het Leeuwarders. Ja, mijn vader vroeger, die zei dan zoiets van, moest u kijken aan de kop dit maaien in. Weet je wel, maaien. Nou, maïm is Hebreeuws. Komt uit Hebreeuws. Of mijn moeder zei van, daar staan weer die blote tokers hier. Tokers, toches, dus Hebreeuws. Zwarte nassen gaan, nasje. En zo kan ik wel in doorgaan. Hij geeft geen sjoegen. Er zijn ook wel woorden die in Amsterdam zitten. Een aantal ben ook wel in het Nederlands terechtgekomen. Maar dus je kunt toch wel zeggen dat er heel veel overeenkomsten zitten tussen het Amsterdams en het Leeuwarders. Wat betreft het aantal Jiddische woorden wat erin zit. Maaien, tokens en poren, mazzelkogen betoefd. Getijsem, smotsig en sores, nassen te makken, zoet.
Sjoegen, joekel en lap, zand, laloenen, capsones en smoel. Smeren, jatten en baaien, u begrijpt wel wat ik bedoel. Dus zelfs één woord, bestaat alleen maar in het Leeuwarders. Dat is een combinatie van Jiddisch en Leeuwarders. Het woord michtijs. Nou is dat heel oud, dat kent bijna niemand meer. Maar michtijs, dat is een urinoir. En dat is een samentrekking van mieren, pissen, en tijs. En tijs is een brandkast. Dus het is eigenlijk een soort pisbrandkast. Joekel en lap, zand, laloenen, capsones en smoel. Smeren, spatsers en baaiers, u begrijpt wel wat ik bedoel. Nou, wat heel belangrijk voor de Joodse mensen was dat ze hun eigen kerk hadden. Ze hadden een synagoge. En ook belangrijk was dat ze hun eigen scholen hadden. En we staan hier voor de oude Joodse school. Vanaf 1886 tot 1943 zaten hier de Joodse kinderen. Die het Alef Beis, dat is het Joodse alfabet, leerden. En daarnaast ook gewoon normale vakken, normale Nederlandse vakken. En ja, kinderen spelen hier nou. En als je ze hoort praten, dan hoor je al wat er met de taal gebeurt. Het Leeuwarders is weg, het Jiddisch is weg, het Stadsfries, de Gooise R, die neemt het over. Maar het is de geschiedenis, dat hou ik niet tegen. Oké, dus ik in mijn rij goed, Juri. Oh, nee, Juri. Oké, ja, hier, Juri. Ja, dit is de Speelmanstraat. Dit is een van de oudste plekjes van Leeuwarden waar heel veel Joodse mensen woonden vroeger. Hier woonde bijvoorbeeld de familie Bloemendaal. En over deze familie is wel een leuk verhaal bekend. Het was namelijk zo, het was een Joodse familie. De vader was handelsreiziger en ze hadden een zoon, Nico Bloemendaal. En ja, Nico die ging naar de bijeenkomsten van de AJC, de Socialistische Jeugdbeweging. En daar ontmoette hij een mooie boerendochter, Friese boerendochter. Van een van de weinige socialistische boeren in Friesland. Hij werd verliefd, zij verliefd op hem. Maar ja, hij kon eigenlijk niet met het verhaal thuiskomen, want zijn moeder was echt niet geporteerd van dit feit, zeg maar. Want het probleem voor haar was, als haar zoon thuiskwam met een chicse, een niet-Joods meisje, dan zou zij nooit Joodse kleinkinderen kunnen krijgen, want het wordt doorgegeven via de vrouwelijke lijn. Maar ja, de liefde was niet tegen te houden. Nou, op een avond zei naar die boer, Jelsem. Ze zei tegen de boer van, met je goed luisteren, het komt niks van in dat die dochter gaat trouwen met mijn zoon. Desnoods sturen wij onze zoon gewoon naar het buitenland. De deur zwaait open en de boerendochter komt binnen en die zei van, nou Moeke, de trein en die rieden ook wel voor mij. Dus die was van plan om hem echt overal achterna te reizen. Dus dit was een mooi verhaal wat mij inspireerde om een lied in het Stadsfries te schrijven over dit verhaal en daar de titel Mixed Grill op te plakken. Het gaat hier over de onsterfelijke liefde van een giraf voor een antiloop. Onder de titel Mixed Grill. Best wel hard te weten je gebeurde in de tropen. Een giraf verliefd, dat schiest haast nooit verliefd op een antilope. Een stap op een nauwe scene, brult die oude leeuw. Giraffe zei, dit is misschien de liefde van de eeuw. De beestenboer van Gouwstoom, die goochemert me uit de droom. Een papegaai schreeuwt van zijn nest. Giraf is groot, die ziet het best. Giraf zei pa,
dan wees het best. Ik vind dit maar knap kneuren. Als al mijn bruid niet leien kist, verlaat ik gewoon de kudde. Want we binnen allemaal gelijk, elke tijd het zo Simores. En vader, wist nou net om lief, als ik toch in die sores. De beestenboel kwam gauw op stoom, die kogen me uit de droom. En papegaai schreeuwt van zijn nest, giraf is groot, die ziet het best. Hest wel had te weten je, giraf en antilopen. Ze kregen een mooi dochtertje en noemden haar siropen. Die werd me schokken van een aap, die herwaaide met bananen. En pa en ma, die gulden raak, krokodillen tranen. De beestenboel kwam gauw stoom, die twee binnen al mooi uit de droom. En papegaai schreeuwt van zijn nest, ik moet er naar je bril, want ik zie niet best. Nou, er wonen hier in deze buurt vrij veel Joodse families. Je had de Bloemendaals, je had de Cohens. Maar er waren ook families met die echt een specifieke soort Fries-Joodse naam hadden. De Leefsma's, de Turkstra's niet te vergeten. De Turkstra's was heel grappig. Kijk, in de tijd van Napoleon moest iedereen een achternaam hebben. Nou, ook de Joodse mensen hadden geen achternaam. En deze familie dacht van, weet je wat, wij Joden, wij worden over het algemeen Turken genoemd. Want we komen uit het oosten en in het Jiddisch was het dan Terk en hier dan Turk. Dus die hebben een combinatie gemaakt tussen een Friese uitgang, Stra, en Turk. En zo hebben ze zich Turkstra doen. Dat is een naam die alleen maar, een Joodse naam die alleen maar in Friesland voorkomt. Ja, Drielsma. Drielsma is ook een mooi verhaal. Drielsma was fietsmaker. En Drielsma had zijn fietsmaker op de Voorstreek. En die assembleerde een fiets. En die had een eigen merknaam daarvoor bedacht. En die fiets die heette Levonne. En de fiets die hier dus in deze buurt een Joodse fiets. En de Leeuwarders dachten, hé, wat leuk, die man die had een soort verbastering van Leeuwarden. Levonne, dat zal Jiddisch wezen voor Leeuwarden. Maar dat is niet zo. Levonne is een Hebreeuws woord, dat betekent maan. En deze Drielsma, die zong elke avond voor zijn dochtertje een slaapliedje. En dat was het liedje, dat heette Levonne. En het ging erover dat zijn dochtertje, dat was dan een cadeautje uit de hemel, zo mooi als de maan. Nou, dat was het merk van die fiets. Schön wie die Levonne, lichtig wie die Stern, von Himmel am Tonne bist du mir zugeschickt. Mein Glück hab ich gewonnen, wenn ich hab dich gefunden. Schönst wie 1000 Sonnen hast mein Herz beklickt. Deine Zeindelach, weiße Perlach, mit deine schöne Augen, deine Herrlach, deine Geindelach, bist mir zugezeugen, schön wie die Levonne, lichtig wie die Stern, von Himmel am Tonne, bist du mir zugeschickt. Het was eigenlijk door mijn studie geschiedenis dat ik heel erg geïnteresseerd raakte in de Joodse geschiedenis. Ook door wat er in de Tweede Wereldoorlog was gebeurd, de onvoorstelbaarheid daarvan. En toen was ik toch onder indruk ook van de veerkracht van Joodse mensen, hun cultuur, hoe ze altijd eeuwenlang tussen andere volken gewoond hebben en toch hun eigenheid bewaard hadden. En toen had ik nog helemaal geen Joodse noot gehoord. Maar ik was in die tijd wel, toen ik jaar of 20 was, bezig met Oost-Europese muziek. En dat er ook toevalligheid ik ergens bij gevraagd werd. En dat trok mij wel heel erg. Het was wel een soort thuiskomen. En op een gegeven moment toen kreeg ik een plaat toegestuurd van iemand van, dit is misschien iets voor jou. En dat was dus Jiddische muziek van een band uit Amerika. En dan heb ik het over 1982.
Ja, en toen viel alles op zijn plek. Zo van, ik was met Joodse cultuur bezig. Ik las Jiddische schrijvers, Issa Bashevis-Singer, Chaim Potok. En bij die literatuur of cultuur kwam plots ook die muziek. En dan ook nog van een plek waar ik groot interesse voor had, Oost-Europese. Oost-Europese muziek die zich mengde met Joodse muziek. Ja, vanaf dat moment was ik verkocht en werd het mijn muziek. En het mooie was, het was volslagen onbekend. Het was overal onbekend. Hier in Nederland is het nooit een muziekcultuur geweest. Want de mensen die uit Oost-Europa kwamen, ja, die werden hier toch, om het maar oneerbiedig te zeggen, met de nek aankeken. Dus ook die cultuur, die leefde hier niet. Dus ik moest helemaal op zoek. Mensen vinden die platen hadden of die muziekboeken hadden. Dus het was echt jaren van schatgraven. En ja, dan was het heel mooi dat je die pareltjes ten gehore kon brengen. En dat er ook een publiek voor bleek te zijn. Veel meer mensen die zoiets hadden van, hé, het sloeg aan. En sindsdien heeft het me niet meer losgelaten. Nee. Meer dan 65 jaar sappelden zij wat ze bij elkaar. Dit is Roosje. Roosje Cohen. Roosje Cohen die had ook een tweelingzus, Betje Cohen. En de vrouwen die verkochten snoep op de veemarkt. En het aan de andere kant. En ze hadden een rare combinatie van spullen. Ze hadden namelijk en trekdrop en paraplu's. Ik weet niet wat daar voor marketingidee achter zat, maar ze hield er het leven bij. Ze heeft jarenlang daar staan op de veemarkt. Ze was een van de laatste, een van de overlevenden van de oorlog. Zij heeft de oorlog overleefd omdat ze getrouwd was met Blauwe Hannes. Blauwe Hannes was een sigarenmaker uit Holland. Daar was ze mee getrouwd en die was niet Joods. Dus door dat gemengde huwelijk ontsprong zij de dans, zeg maar. En hoefde zij niet op transport. Maar het is natuurlijk een triest leven. En die triestigheid, je ziet het ook wel een beetje aan haar. Daar op de Lange Marktstraat stond ze altijd heel paraat. De veemerk was er duur. Met kinderwagen alle dagen, gevuld met proviant en paraplu's. De apenutjes in de hand. Roosje met haar negoosje, ach, wie kent er niet? Roosje met haar negoosje, maar niemand zag er verdriet. Mijn vader vertelde vroeger al verhalen over Roosje Cohen. En dat die Blauwe Hannes tegenkwam, haar man, bij de Arendstuunschool, dat hij op een hekje zat. En Blauwe Hannes die was nogal aan de drank, dat is een probleem. Je ziet het ook wel aan haar, een vrolijk leven was het niet. En wij vonden het toch wel mooi om haar te eren. En we hebben Melvin van Eldik gevraagd om een tekst over haar leven te schrijven. En heeft een mooie tekst geschreven en wij hebben er een lied van gemaakt om toch Roosje Cohen een plek te geven in de geschiedenis. Hannes was jaren trouw, maar die zoop zich altijd blauw. Door de sprieters in de lorm, hij leek zo vaak krankjoren. Het was een strijd om deur te gaan. Maar onze Blauwe Hannes verpatste nou en dan eens een waardevolle ramspartij. Roosje met haar negoosje, ach, wie kent er niet? Roosje met haar negoosje, maar niemand zag er verdriet.
of het Maas in Nederland. En ineens doofde het licht. De Cohensies werden getransporteerd, maar onze Roos bleef ongedeerd. Zij had een mazzelgeluk, omdat ze nou bij ons was, behoorde zij tot goeie ras. Roosje ontsprong de dag. Roosje, materne Koosje, ach, wie kent er niet? Roosje, materne Koosje, maar niemand zag haar verdriet. Roosje, materne Koosje, ach, wie kent er niet? Roosje, materne Koosje, maar niemand zag haar verdriet. Roosje, materne Koosje, ach, wie kent er niet? Roosje, materne Koosje, maar niemand zag het verdriet. Ik vind het trouwens ook triest dat ze hier staat. Dit is toch een beetje een rare plek. Winderig, lawaaierig. En het is ook niet de plek waar ze stond. Ik vind dat ze eigenlijk moet ze gewoon op de Lange Marktstraat staan. Of om mij op het Nieuwe Plein als een van de weinige Joodse overleveraars van de oorlog. Ik vind het een beetje een wegstopplekje. Zij verdient een betere plek dan hier, ja. En er was er nog een andere familie Cohen, dat was de Cohens van de koosjere slagerij. De Joden in Leeuwarden waren vrij orthodox, dus die hadden ook een koosjere slagerij. En dat was meneer Cohen, en dat was ietsje verderop, dat was op de Thun. En die had een zoon, dat was Alexander Cohen. En uiteindelijk is hij is het een wereldberoemde man geworden, want hij was anarchist. Hij was erg actief in de socialistische beweging. Hij was een soort maatje van Domela Nieuwenhuis. En vaak dan hadden ze van die socialistische bijeenkomsten van de Internationale. En dat gebeurde dan vaak in het hotel van overgrootvader Ipe Schaaf aan de Westerplantage. Dat witte gebouw, dat is het voormalige hotel van Ipe Schaaf. En Ipe Schaaf, dat is de vader van dominee Ipe Schaaf. En die heeft een aantal boekjes geschreven over het Joodse leven in Leeuwarden. Goeie sjouwen, terrijversjouwen. Maar zijn vader had hier dus een hotel en dat leidt dus precies tegenover de Harmonie. En een van de dingen die er gebeurde was dat vroeger de acteurs die optraden in de Harmonie, die konden s'avonds niet meer terug naar Holland met de Lemmerboot. Dus die gingen naar het hotel van Ipe Schaaf om daar een nacht door te brengen. Maar wat er ook gebeurde was voor de Eerste Wereldoorlog, in de tijd van de internationale communistische beweging en socialisme, had je over Europa dat mensen samenkwamen om revoluties voor te bereiden. En onze eerder genoemde Alexander Cohen, de anarchist, die belegde hier een vergadering samen met Troelstra en met een Macedonische vrijheidsstrijder, meneer Jan Sandanski, die in Europa steun zocht voor zijn opstand tegen de Turken op de Balkan. Nou, dat gebeurde allemaal hier in dit hotel van overgrootvader Ipe Schaaf. Die Macedonische vrijheidsstrijder, die Jan Sandanski, die kwam ook eigenlijk op het spoor doordat er een lied over hem bestaat. Een Bulgaars, Macedonisch lied. Nou ja, die hele politieke geschiedenis is ongelooflijk ingewikkeld, want iedereen die vocht daar tegen elkaar. Maar het is een prachtig mooi meerstemmig lied. En dat geeft ook een beetje weer dat de wereld toen ook best wel met elkaar verbonden was. En wij denken vaak tegenwoordig, we kennen overal heen, maar ook in die tijd over Europa kenden mensen elkaar. En dat lied dat geeft het een beetje weer. En ach, wij Friesen hebben ook altijd wel een beetje vrijheidsdrang. Dus dat is mooi om zo'n vrijheidslied in de show te zetten. Sag mir, wo will ich wohnen? Sag mir, wo will ich gehen? Sag mir, wer wird mich scheunen? Sag mir, sei nicht allein.
Die Welt liegt in dein Augen, tief ein Jammen gleich. In dein Augen will ich weinen, auf Erde das Himmelreich, auf Erde das Himmelreich. Sis mij weer mat ik hinne, sis mij weer sillig in. Sis mij bleefs net linnig, sis mij bleef er net steen. De vrood leidt in die negen, zat je als de oceaan. En du zilst mij met in liefde, de hemel op ierde jaar. De hemel op ierde jaar. Voor mij is die Jiddische muziek is de muziek van het leven. Het gaat over het leven. En onlosmakelijk met het leven is natuurlijk ook de dood erbij betrokken. En wat je heel veel in Jiddische liedjes tegenkomt is dat alles gaat door. Ze zingen van "Wir leben ewig", van "we leven eeuwig". Je krijgt ons er niet onder. En dat is ook een beetje het gevoel wat er in die muziek zit. Van oké, er is sterven, maar er is ook weer leven. En alles gaat door. En het hele verhaal van kind tot bejaarde, dat is een doorlopende cyclus. En dat zit ook in die muziek. Eigenlijk had die muziek er niet meer mogen zijn. De mensen hadden er niet meer mogen zijn. En toch is de muziek er nog. En in die zin leef je ook weer een soort bijdrage aan dat alles is een ziekte. Het is herfst, de bladeren vallen. Maar ze vormen ook weer voedsel voor een nieuw boom. Dat is met muziek ook zo.